Hallo? Ik ben Tony. Tony die er niet toe doet. Heeft er iemand chippies? Willen jullie misschien een feestje met mij bouwen met chippies en cola en zo? Ik geef dat heel goede feestjes hoor, mijn feestjes die zijn echt altijd keigoed. Echt waar. En dan kom ik zelf gewoon niet. Nee, dan valt het altijd een beetje in het water of zo. Dan komt het niet zo van de grond. Tania, ja, ben je er klaar voor? Zeker. Ben je zenuwachtig? Mwah. Mag ik het licht uit? Spot aan. Wat is je naam? Tania. Goed. Ja. Bij wie voel jij je het meest op je gemak? Pas. Ben je een sociaal of een asociaal wezen? Een asociaal wezen? Goed. Wie was je eerste liefde? Dennis Engelhard. Wie was je eerste liefde? Patrick van der Hoek. Fout, je kleuterjuf. Wat is je grootste dilemma op dit moment? Werk of kinderen? Werk. Ja. Kinderen. Ja, dat is... Fout. Wil je kinderen? Ja. Fout. Moet je nog iets opbiechten aan je moeder? Nee. Fout. Ja. Fout. Pas.